Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson SV28. Wij zijn Kelatos Informática, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Als je Dyson SV28 vreemde geluiden maakt, kan dat duiden op een probleem met de motor of een verstopping in de luchtstroom. Dit kan veroorzaakt worden door stof of vuil dat zich ophoopt of door slijtage van de motor zelf. Als je dit probleem negeert, kan het leiden tot verdere schade aan je apparaat, waardoor de reparatie alleen maar duurder wordt. Voor deze reparatie heb je een kruiskopschroevendraaier, een torkschroevendraaier, een platte schroevendraaier, een borstel en een nieuwe motor nodig. Begin met het uitschakelen van de Dyson SV28 en haal de stekker uit het stopcontact. Gebruik nu je kruiskopschroevendraaier om de schroeven aan de achterkant van het apparaat los te draaien. Wees voorzichtig bij het openen van de behuizing, zodat je geen onderdelen beschadigt. Als je de behuizing hebt geopend, controleer dan de motor op tekenen van slijtage of beschadiging. Het kan zijn dat de motor vastloopt door ophoping van vuil. Verwijder de oude motor door de bijbehorende schroeven los te draaien met je torkschroevendraaier. Vergeet niet om de kabels voorzichtig los te koppelen. Neem de nieuwe motor en plaats deze op dezelfde manier als de oude motor was bevestigd. Zorg ervoor dat je de kabels weer goed aansluit en dat alles stevig vastzit. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Draai nu de schroeven weer vast en zorg ervoor dat de behuizing goed sluit. Controleer voordat je het apparaat weer inschakelt of alles op zijn plaats zit. Om te voorkomen dat dit probleem zich opnieuw voordoet, is het belangrijk om je Dyson regelmatig schoon te maken en de filters te vervangen. Dit zal helpen om de luchtstroom vrij te houden en de motor in goede staat te houden. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.